Nou, ik smeer hem. Liever, hè? Ja. Doei. Ja, het zal even de allereerste Skraal vlog. Of eigenlijk gewoon een Skraal TV, alleen dan praten we er nog bij. Kom eens op hetzelfde deel. Ik ben onderwijs naar het Hunekop festival en ik zal nog weekend even op Helly. Met de 10. Weinig bijzonders, maar dat zijn al die vlogs die praten wat. Eigenlijk heb ik geen reet op de succes wat. Zo, dat ziet er goed uit. Netjes, ja. Hé, wat is er een sexy bij? Ik zet even wachten op. Nee, ze kan eens op elkaar. Hey Frank, wie is de band van Men? Dag petitas. Wie is de band van Heid? De pachtkoppenkleer. Ik voor het zo. Ik denk dit moet lezen. Ik ben er allemaal coverbak. Is dit nou iets dan? Een wijntje. Dat is mooi, T. Yo, overheid. I'm done. Dik, hè? Mag Bas? Basgitaar. Dat klopt inderdaad. Dat is trouwens, dit was de eerste zanger, dus. Dat klopt inderdaad. De tweede eerste zanger. Voor de 4 nummers wist je het was de eerste zanger best wel. Dat klopt inderdaad. Dat klopt inderdaad. Ja, straks net wel. Wat is het mooi? Dit is een mooi restaurant. À la carte. Wat een grote stukje gewoon. Nee, leuke band hoor, hartstikke schön. Ja. Ja, dit is een hele populaire. Ik denk dat ik wel een aantal volgers binnen van dit vlog. Dat zal nog even... Soeperij. Ja, is goed voor me. Dat is gewoon professioneel drinken. Het is de feest, dit is de tijd. En wij wassen en we springen allemaal. Doe niet nog. Dat ben ik dus, hè? Hey. Nee, dat hoor je zo. Hey! Godverdomme. Hey! Iedereen maar bier en de microfoon, dat hebben we in de bier. Dus pak vooral een biertje. Het is een vrij simpel festje. Moest alleen maar wat heter op. Hartstikke. Dat gaat dan supergoed.